Bij het museum binnen ze bliert dat de skeer behindbleun is staat het depot. Daarin in de tentoonstelling had geen skeer op roen. Maar hoe groot de skeer is, daarvan hebben ze bij het museum nog geen idee. Ex-Schouwborg de Lawaai had het net droeg gehouden. Daar kwam het rioolwetter de huisjes uit. In zwembad De Welle had ze manmachtig dwaande west om het binnenkomende wetter op te romjen. Maar het bad kon doch net jeder riepen als van een beetje. Vanuit de putsies spoot het omheen. En ja, daar wie geen haren aan. Dus ja, het wie gewoon zorgen dat er geen mensen in het pand wien. En toen het oer weer, ja, zo snel mogelijk alles schoonmaken. Want er kwam net alleen wetter, maar ik modder en dat soort troep kwam eruit. Dat we een bad hebben waar we nog net ja, de goede gloorwaardes hebben. En die is nu nog dicht en we verwachten dat die morgen weer riepen gaat. De gemeente Smellingelaan is al lang dwaande om het probleem op te lossen. Mensen dat je wijnen en dat je werken en dat je leven, die vernemen ik alle jaren dat wij in patten van de gemeente bezig zijn om het Rijnwetter uit te koppelen van het normale mengde rioolstelsel. En op die plakken kerst ik zien dat we juist er minder last van hebben. Maar dat is natuurlijk net overal zo. Dus uiteindelijk komt het alle keer weer bij elkaar. Ik in een gemengd stelsel, waar het dan weer bij elkaar perst wordt. En daar gaat het mis.